Maar ja, dus ja, waarschijnlijk is het niet anders. En dan gaan we gewoon twee wedstrijdjes meer spelen en dan het publiek nog maar een keer van maken. Ja, het is even afwachten tegen wie nog. Maar wat een knotsgekke wedstrijd eigenlijk is, zeker zo'n tweede helft. Ja, leek wel na. Wacht even, Danny, Veendam scoort, hoor ik nu. Veendam scoort. Vertel het mij, JV. Ja, ik krijg voor de studio te jaren dat Veendam op het waar komt en dat betekent dat Cambuur alsnog op het vierde plek komt. Ja, 2-2 bij Volendam. Nou doen we 2-2, Danny Guy, dan doen we het gesprek over. Veendam scoort 2-2 tegen Volendam, wat zeg je daarvan? Ja, top. Dan hebben we er alles aan gedaan. Dan is een puntje genoeg. En, ja, fantastisch. Het scheelt ons gewoon 2 wedstrijden, wat ik net zeg. En, laten we er gewoon een knotsgekke play-offs van maken. En, dat is het nu al, man. Precies, laten we gewoon op dezelfde voet doorgaan en er wat moois van maken. En wie weet waar het schip strandt. Ja, dat is mooi. 5e plaats, fantastisch. Nu gaan we stunten in die play-offs nu. Ja, heb je dat gevoel? Ik voel dat. Ik voel dat. Ja, nu voel ik dat. Ja. Wij gaan stunten. Heb je het deze wedstrijd wel eens even niet gevoeld? Nee, van in het begin. Veendam is uit, jullie zijn definitief 5e. Ja, klaar. Klaar is dat. Tweede ronde gaan we in. Kijk, als je in de winterstop zegt van jullie worden 5e, dan denk ik dat de meeste mensen je voor gek verklaren. En, ja, we hebben onze schouders erom gezet en we hebben met z'n allen keihard voor geknokt. En dit is het beoogde resultaat en de jongens hebben zichzelf eindelijk een keer beloond. En ja, ik denk ook naar de laatste 20 minuten toe met het publiek er weer achter. En dat de mensen dan ook eindelijk waar voor hun geld hebben gehad. En ja, nu kun je gewoon lekker rustig je eigen voorbereiden op die twee mooie wedstrijden die je tegen Zwolle weer gaat krijgen. En ja, God weet wat dan weer gaat gebeuren. Ja, ik ben nu even stil, even kapot. Maar dit is ook geweldig om mij te matchen. En vooral ik voor de jongens, ja, geweldig. Ik vind, ja, dat hebben we zelf ook gedaan. We zijn in de winterstop begonnen en toen hebben we bepaalde dingen deadline. De groep zit erachter, wij zitten erachter, iedereen zit erachter, het publiek zit erachter. Ja, dan zou beloond worden, dat is wel heel mooi, mag ik zeggen. Hè? Je hebt je er al stiekem bij neergelegd, omdat je weet, oké, ja, weg, een beetje 3-2 en dan komt die bal weer naar voren en dan krijg je weer het gevoel. En dan, ja, dat klinkt allemaal heel romantisch, maar dat is gewoon, je moet doorgaan, je moet nooit opgeven en dat hebben we laten zien. En we hebben de laatste weken laten zien dat we niet op hoeven te geven en gewoon door moeten voetballen en dat we veerkracht hebben en veerkracht tonen. En vandaag was voor ons ook psychisch wel geen overwinning. Of tenminste, geen overwinning in cijfers, maar wel psychisch misschien wel.